Hallo allemaal, welkom bij deze nieuwe video. Vandaag is de vraagrondje met Enzo Knol. Zo, yes, sick. Heb je er een beetje zin in? Ja man, het is wel gek om een keer iemand te ontmoeten die net zo gele tanden heeft als ik. Yes, laten we beginnen met het cadeautje. Dit is van postbezorger. Ja, wacht, dat is zelf ook weer. Dit is oprecht keihard. Oh, die is ook hard. Ja, die is ook hard. Dankjewel. Nou, Enzo dankjewel. Knol. Moet je niet eruit knippen, dat ik zeg dankjewel. Nou, ik zit hier vandaag naast Enzo Knol, de ena grootste YouTuber van Nederland. Fuck jou, man. Eerste vraag is, hoeveel abonnees denk je dat ik heb? 300.000. Oh, dat was best wel close. 317.000. Oké, shit. Die was echt close. Wat had je denk je gedaan als je niet bekend was geworden met vloggen? Socializer. Dus gewoon niks. Socializer. Dat is net iets dat je vraagt, ja, wat wil je laten worden? Vader. Ja, ik kan ook. Ga een stukje rijden in Enzo zijn Lambo. Jij. Nou, daar zitten we. Oh. Hey boys, kunnen jullie even knolpower roepen? Hey Enzo. Ja man. Gaat kerel? Lekker man, ja. Thanks. Echt lachen. Dik vette peace boys. Dik vette peace. Ja, dat was echt super ongemakkelijk. Sorry man. Ja, maar waar gaan we heen? We gaan even Mac. Is dat het goeie? Ja, super leuk. Hou je bek man, doe even enthousiast. Tof is jullie meegaan. Dikke vette peace. Fuck jou man. Hey McFlurry karamel zeezout. Een chili chicken. Een medium patat. Wat wil jij? Mag ik een cheeseburger, maar geen cheese? Oh, ik heb gezegd dat ik betaal en gelijk deze man. Mag ik een McChicken, maar zonder chicken? Mag ik een hamburger? Ja. Zonder burger? Zonder vlees. Ja, zonder vlees. En zonder augurk. Mag ik zo'n honey mustard wrap? Alleen dan zonder honey. €21,50. Maak er maar €24 van hoor. Nee, dat kan niet. Oh. Hi. Is die cheeseburger echt zonder kaas? Ja, de cheeseburger zonder kaas. En de McChicken zonder kip? De McChicken is zonder kip. Dankjewel. Werkse. Oké, McChicken zonder kip. Dit is gewoon een broodje sla. De hamburger. Deze is echt geniaal. Dan gaan we naar de cheeseburger zonder kaas. Oké, okay, volgende vraag is, waarom heeft het zo lang geduurd? En dan gaat het over het vragenrondje. Oh joh, we hadden al een keer afgesproken, hè? Zal ik het gesprek er even bij pakken? Oh shit, ik weet niet meer hoe dat ging. Nou, ik wel. Ik stuur op 10 mei 2019. Oh, heb jij toevallig donderdag 16 mei zin om een vragenrondje te filmen? Deze man reageert 28 februari ineens. Ja, man, lijkt me leuk. Oké, we gaan een TikTok maken. Deze gaan we namaken. Oké, dat moet wel lukken. Gotta make a viral TikTok. Heb jij de TikTok-app op je telefoon? Geef deze video dan een duimpje omhoog met je linkerhand. Ja, ik vind TikTok altijd cringe, maar deze is wel echt hard. Ja, deze is nice, hè? Ja, de timing is gewoon perfect. Oh, fuck TikTok. Heel de TikTok moet op. Dat is de cameraman, je weet toch? Oké, cool. We gaan nu zeg maar. We zijn bezig met een TikTok. 2, 1. Waar is het geluid? Ja, het geluid is. Goed gedaan zonder geluid. Wat vind je ervan dat een 43-jarige man zich zo druk maakt over jouw privéleven? Mario Enzo. Ja, wat ga je daar nou op zeggen? Ja, ik heb oprecht nog nooit iets van gezien. Nog nooit. Ik krijg dat geloof ik niet. Nee, oprecht, 100%. Ik heb nog nooit iets gezien. Raid Shadow Legends is een turn-based RPG gemaakt op de manier zoals het hoort. Hoe lang kennen jullie elkaar al? Sinds mei, vorig jaar. Roast elkaar. Is this the real life? Op een beat. Op een beat? 5 minutes later. Yo, check je billenkin.
Royalistic, ja die ging ooit je billen in. Nu is hij groot en ja ook bekend. En ja dat is je schuld, hoop niet dat je dat ontkent. En zo knol, je was de grootste van de game. Maar nu ben jij veranderd door de fame. Vlogs van een uur, ja daar is toch niks aan. Zeg me nou eens eerlijk, is vloggen je baan? Als iemand iets goed kan bezorgen, dan ben ik het wel. Toon wat respect, weet je wel tegen wie het hebt. De postbezorger van het internet. Jesse Heffels, je bent niet wijs. Je tanden zijn zo geel als citroenijs. Als je niet uploadt, zal niemand het missen. Dit is de eerste en laatste keer dat ik je ga dissen. Lekker man, lekker. Ga een potje Minecraft spelen. Oh shit, serieus? Dat heb ik echt lang niet gedaan. It's time for some Minecraft! Minecraft PvP! Oké, dames en heren, welkom bij een gloednieuwe Skywars Minecraft video. Kijk wat we vinden, eten, blokjes. Doe je broek aan. Gast, doe zelf je broek aan. Gast, pak je spullen. X op 2. Gast, kan ik die jump halen? Nee. Wat ben je aan het doen, gast? Oh! Je redt het ook nog. Wat is dit? Ja, hij heeft je al lang door. Hier, waar is je nu je ex, hè? Om dat hout weg te halen. Gast, mijn ex. Die spreek ik niet meer. Minecraft! Hoi. Hey. Wil je elkaar nog een keer zien? Zeg jij maar eerst. Ja. Ja, lijkt me wel erg leuk. Ja? Ja. Ja, mij ook wel, gewoon wel als vrienden gewoon. Ik vond het gewoon super tof met je, maar je pakt ook altijd die camera erbij en zo. Dus voor mij was het gewoon eenmalig goed. Ik vond het super leuk om je... Wacht, dit moet ik even filmen. Ga je dit nou echt... Doei. Doei. Daar zijn we ook weer vanaf. Leuk dat jullie hebben gekeken en ik zie jullie bij een nieuwe video. Dikke, vette, peace! Fine as hell, thick as fuck, oh my god. Heb je gewonnen? Nee, jammer. Nee. Ah, toch verdienen jullie een high five hoor. Mooi gespeeld. Hallo, ook high five? Nee. Zo, word ik afgewezen? Nee.